Afgelopen dagen op de IFA hebben we onwijs veel nieuwe vette dingen gezien. En het zijn er te veel om allemaal voor jullie te benoemen. Daarom hebben we geprobeerd om een top 5 te maken van de vetste dingen van IFA 2016. Op nummer 1 staat de Samsung Gear S3. Het is een nieuwe smartwatch van Samsung die een aantal hele vette verbeteringen heeft ten opzichte van de vorige generatie. En dan hebben we het voornamelijk over de altimeter en de speedometer, waarmee je ook hoogte en snelheid kan zien, wat natuurlijk heel vet is in bepaalde soorten extreme sporten. Op nummer 2 staat voor mij de Sony Xperia XZ. En dat is niet alleen omdat ik het een heel mooi toestel vind, maar omdat het op dit moment een van de beste camera's op de markt heeft, zoals de front 13 megapixel frontcamera als de 23 megapixel backcamera met allerlei verschillende sensoren om je foto's nog vetter te maken. Op nummer 3 staat voor mij een persoonlijk heel vet product, namelijk de Otterbox Universe Case. Dit is een modulair hoesjesysteem waarmee je allerlei soorten vette accessoires, en dan hebben we het over pasjes, lasers en zelfs infraroodcamera's, kan aansluiten op je hoesje, zodat je nooit meer je hoesje hoeft te wisselen als je een bepaald soort accessoires hoeft te gebruiken. Op nummer 4 staat de Miele Blizzard CX1. En dit is een stofzuiger. Maar het is niet zomaar een stofzuiger. Het is een zakloze stofzuiger. En die heeft een hele vette toevoeging. En dat is namelijk dat als je de stofbak eruit haalt en je hem leegt, je niet meer het probleem hebt dat je een stofbak creëert, zodat je opnieuw moet gaan stofzuigen. Op 5 een product wat ik zelf niet snel zou gebruiken, maar wel heel vet vind, namelijk de Dyson Supersonic. Het is een föhn van een bedrijf dat natuurlijk alles van lucht af weet, wat er qua design natuurlijk zo goed uitziet wat je van Dyson mag verwachten. En ook nog eens veel beter werkt dan een conventionele föhn. Wij hebben hier op de IFA 2016 in Berlijn onwijs veel vette dingen gezien. En wil je nou weten wat we nog meer hebben gedaan? Kijk dan eens op onze blog of op ons YouTube kanaal. En ik heb in ieder geval nu al heel veel zin in volgend jaar. Doei!